Maar daarmee zijn we er nog niet. De wet schrijft voor dat je de losbreekremkabel moet vastmaken aan een vast deel van het voertuig of aan een hulpstuk wat zit op de trekhaak. Dit is een musketonhaak. Die kan ik dus gewoon inhaken hier. En als ik hem inhaak, dan dat heb ik hem gekoppeld. En dan voldoe ik dus aan de wettelijke bepaling. Dus het is niet strafbaar. Zoals hij nu ingehaakt is en je zou een remtest doen, dus je aanhangwagen af laten breken, dan zie je dat het kabeltje aan de aanhangwagen blijft zitten. En dan is die musketonhaak is uitgebogen. En aan de achterzijde, daar wat hij had moeten breken, dat is nog intact. En dat betekent dus dat de rem minder hard wordt aangetrokken. En dat betekent dat je remweg langer wordt. Ja, dat is de theorie, maar zoals u weet zijn wij meer van de praktijk. Dus we hingen een aanhanger achter onze trouwe bus, maakten het kabeltje volgens de wettelijke voorschriften met een musketonhaak vast, wat volgens de experts niet zou moeten werken, en drukten de koppeling van de trekhaak. De musketon buigt inderdaad open, maar... Ja, nu is hij gewoon aan de voorkant open gegaan, maar we hebben maximale remkracht. Ja. En dat is heel verwonderlijk. Normaal bereik je dit niet. Pas als hij de achterkant openschiet heb je maximale remkracht. En de achterkant blijft hij zitten. In close-up zien we dat de rem pas de maximale vertraging haalt op het moment dat de aanhanger om zijn as draait en achteruit komt te rijden. Daardoor gaat de rem waarschijnlijk gewoon als een oploprem functioneren en komt de aanhanger tot stilstand. De praktijk is dat hij gewoon een aantal meters verder gaat. Ja. Want omdat hij anders normaal gesproken schiet hij in de haak schiet hij los, buigt hij open. En komt hij maar een deel op de rem. Oké, zo werkt het dus soms wel, maar de fabrikant raadt het toch af. De fabrikant van kabeltjes, die de gebruiksaanwijzing zegt, nee, je moet ook altijd lussen. Dit soort kabels moeten altijd gelust worden. Dat betekent dus, om de trekhaak, in een strop. Alleen in Nederland mag dat niet, want dit is in Nederland strafbaar. Waarom? Omdat het zit wel om de trekhaak in, maar niet aan een vast deel of niet aan een hulpstuk. Dus wat moeten we doen in dit geval? We moeten dit even hier doorheen halen zo. En dan diezelfde de beweging nog maken en nu is het wel goed. En dit is eigenlijk de goede oplossing. We doen het nog een keer, maar dan met de kabel gelust om het hulpstuk aan de trekhaak. Snelheid weer 60 km per uur en los die bak. Deze keer breekt de kabel op de bedoelde plek. Hij is nu gelust, dus dit is intact gebleven. En nu zien we dat de breekhaak aan de achterkant bij de aanhangwagen is losgegaan. En heeft hem volledig op de rem getrokken. Dus maximale remwaarde. Ook in close-up is goed te zien hoe de kabel de rem keurig aantrekt. Behalve de staalkabels van de fabrikanten zijn er ook zogenaamde imitatiestaalkabels te koop. Tja. Wat kun je verkeerd doen aan een staalkabel? Niets toch? Dus zullen de imitatiekabels wel net zo goed werken als de zogenaamd originele. Nou, niet echt dus. De rem is er niet op gegaan. Die kabel is zo zwak geweest dat de kabel uit elkaar gesprongen is. Het loodje is, we hebben het teruggevonden. Het loodje is gewoon losgestropt. Ja. Hij is gewoon als het ware uitgetrokken. En heeft en geen effect. Dan laat hij gewoon dat de musketonhaak laat hij los. Dat is het probleem. Die wettelijke vertraging is er niet meer vanuit de wetgeving. Er staat alleen dat die losbreekremmer is. Die moet goed functioneren. Dat kabeltje wat nu met de laatste test gebeurd is, dat de rem niet aangetrokken wordt, betekent dus dat hij niet goed functioneerde. En dat betekent dus als je totaal geen remming hebt, dan gaat hij dus als een speer vandoor. Het was niet onze bedoeling dat het zo zou gaan, maar we hebben wel een duidelijk testresultaat. Mijn advies zou zijn, koop nou zo'n losse karabijnhaak, dan minimaal 6 mm dik. Omdat deze voldoende kracht heeft en sterk is aan de voorzijde, kan ik deze willekeurig overal inhaken. Aan een oog of aan een gaatje kan ik hem aanhangen en dan is dat ook goed.